Al 4 jaar beziek je de Luchtmacht en de organisatie van de ballonfeesten de F-16 als promotiestunt op het festivalterrein te krijgen. En dat is nou slagen. Het vliegtuig moest van de morgen nogal in elkaar schroeven worden. De romp zoals je die hier ziet staan, daar wordt een staartstuk op gezet. Die tillen we dan op. Dan pompen we handmatig de wieltjes eruit. Dus dat is een hoofdlandingsgestel en het neuswieltje. Daar zetten we hem op. Dan komt die trekker ervoor met een trekstang. En dan trekken we hem zonder vleugels naar het terrein toe. En daar zetten we de vleugels eraan. Is het nou nog moeilijk om zo'n ding in elkaar te zetten? Nee, het kost een paar uur. Maar hij is helemaal voorbereid. Het is eigenlijk niet een standaard F-16. Hij is zodanig gemodificeerd dat je een aantal makkelijke aangrijppunten hebt om in elkaar te zetten. Dus het zijn een paar bouten en dan zit hij in elkaar. En dan wordt de F-16 door de stritten van de jouwer naar het festivalterrein sleept. Daar is de organisatie dwamde maar de allerlaatste tarierings van jong. Om zo'n uren zal hier 34 ballonnen omheen gaan. Al het eerst, als het ware, talit. Er wordt veel geroepen over regen en onweer deze dagen. Maar wat wij eigenlijk nodig hebben is uiteraard geen regen en geen onweer en weinig wind. Nou, weinig wind wordt voorspeld deze week, dus dat is heel gunstig. En de regen en het onweer, dat is een beetje afwachten. Het moment van de avond bepaalt. Justus waren er bij Almere een luchtballon in een Mardel. Daarbij rekken 2 mensen verwoenen. De organisatie Friesland neemt geen risico's en houdt het waar heel krekt in de gaten. We krijgen vanuit de KNMI in Schiphol krijgen we 3 keer per dag een luchtvaart. Meteobericht, dat betekent dus voor specifiek voor de ballonvaart, wordt er een weerbericht uitgegeven. Die houden we in de gaten. En daar baseren we een beetje van de planning op. Van welke ballonnen denken we vanavond de lucht in te kunnen laten gaan. En uiteindelijk de final check is om 6:30. Dan hebben we een briefing met alle ballonvaarders. Dan vertellen we nogmaals het weer. En dan hebben we van tevoren nog een gesprek met de KNMI op Schiphol over het actuele weer. En nogmaals, uiteindelijk is het moment bepaald als je opstijgt. Dat is het moment dat we echt bepalen of het veilig genoeg is.